Hoi, ik ben Jane en deze week 3 apps die jou helpen bij het studeren. Als ik veel dingen voor school moet doen op een dag, maak ik vaak een to-do-lijstje. Zo staat er precies op een rijtje wat ik allemaal moet doen. Vet handig. Tot ik het briefje verlies en niet meer weet wat ik moet doen. Hiervoor brengt de app AnyDo de uitkomst. AnyDo is een gratis app voor Android en iOS. In deze app kan je gemakkelijk veel verschillende to-do-lijstjes maken. De app geeft je een melding als jij de taken voor die dag nog niet gedaan hebt. Zodra je de taken wel gedaan hebt, kan je ze makkelijk afvinken. Er zitten nog veel meer verschillende functies in die app. En de vormgeving is lekker minimalistisch. Dit maakt de app super overzichtelijk en handig. Een ander probleem dat ik vaak heb als ik aan het studeren ben of een verslag moet maken, is dat ik echt super makkelijk word afgeleid door andere websites of social media. De app Self-Control kan je hierbij helpen. Self-Control zorgt ervoor dat websites die jou afleiden tijdelijk worden geblokkeerd met een door jou ingestelde timer. De blokkade is niet op te heffen, zelfs niet als je laptop opnieuw opstart. Zo moet je dus wel geconcentreerd aan school werken. Self-Control is speciaal voor Mac. Voor Google Chrome heb je Blogsite, die doet hetzelfde als Self-Control. Voor veel vakken moet ik mindmaps maken. Dit vind ik altijd echt een enorm gedoe. Het papier waarop ik de mindmap maak, raakt altijd verkreukeld of ik raak hem kwijt. De app Simple Mind heeft hiervoor iets bedacht. Met deze gratis app voor zowel Android als iOS kan je gemakkelijk super uitgebreide mindmaps maken. Je kan gemakkelijk dingen toevoegen of verwijderen en je kan voor elk onderwerp een andere mindmap maken. Zo heb je alles bij elkaar in één app. Ideaal! Dit waren de 3 apps die ik vaak gebruik als ik aan het studeren ben. Laat even weten in de reactie of jij een van de 3 apps gaat uitproberen. Voor de Mijn Studententijd tag kan je hier klikken. Voor meer informatie over de restaurants binnen de HVA kan je hier klikken. Abonneren kan hier. Vergeet geen duimpje omhoog te doen en dan hoop ik je volgende week weer te zien. Doeg!